UK is in the house, baby. It's IBE 2009. It's gonna be hype! Verzini op Hogeschool Zuid in Heerlen. Hier vind ik een breakdance event plaats. Kopgemet? Hoe komen jullie aan zoveel mensen? Dit ziet alles via internet. En als je vanavond al op YouTube gaat, nou, dan zie je misschien al 50 filmpjes. Daarvoor is IBE internationaal het festival in de wereld. Wie het meest bekeken wordt, die wint. En waar komen al deze mensen vandaan? Letterlijk uit de hele wereld. Ik kan niet alle landen opnoemen. 36 landen zijn er. En dat gaat echt van Australië tot Chili, van Brazilië tot Zweden. Where do you come from? Japan. I come from France. Switzerland. Dédicace à Nimaniacs, Bordeaux. Heerlen. And do you like it here? Yes. And why are you here then? Because we had invited. Like a community. That's cool. Because this is an all-star team from all around the world and it's always the biggest highlight. Omdat ik het breakdance heel vet vind. IBE is een festival waar je naartoe komt niet alleen om te kijken, maar om te dansen zelf. We zijn hier weer een aantal internationale gasten. What do you think about it? Yeah, it's crazy. I love potatoes and tomatoes and b-boying too, you know? Al die b-boys en b-girls hier hebben heel veel respect voor elkaar. Ik vind het dansen ook heel erg leuk om te doen. En je kan echt heel veel leren als je naar zo'n battles gaat. En waarom ben je er dan mee gestopt? Nou, ik zit nu op de vooropleiding van de dansacademie. Dus ik heb eigenlijk geen tijd meer om zeg maar te gaan trainen. But don't eat too much quick, because if you eat too much quick, you're gonna be ugly like him. Look. I told you, man. Can I get your name, your number, and everything? No. Why not? I think you're cute. Thank you. It's crazy. Ah!